Afgelopen zaterdag speelde SV Venray tegen Wittehorst in Horst de eerste wedstrijd in dit nieuwe competitieseizoen. Het was inmiddels 17 jaar geleden dat een dergelijke derby gespeeld werd. Het team van SV Venray had zich de start van het 70ste seizoen heel anders voorgesteld. Het enigste doelpunt in de wedstrijd was van de tegenstander uit Horst en viel in de tweede helft. De derby werd gekenmerkt door tal van gele kaarten, enkele blessures en een paar spannende momenten. Toch leek in de eerste helft het voordeel aan de zijde van Venray te staan. De eerste helft zit erop. Hoe vond je de wedstrijd? Ik vond een mooie pot voetbal. Mooie entourage ook. Venray wat sterker. Alleen hebben ze het nog niet kunnen afmaken. Maar ik hoop dat dat in de tweede helft gaat gebeuren. Ik heb niet echt veel spannende dingen gezien, maar het gaat mooi tegen elkaar op. De verwachting van vele Venraynaren, spelers en trainer was vrij hoog. Nou, ik heb zelf voorspeld 0-0, maar mijn buurman die net gesproken heeft en zegt dat het 4-0 werd. Dus we hebben nog wat te gaan. 4-0 dus? Ik moet het ietsje temperen nou, maar in ieder geval die grote kans net voor rust voor Venray. Nou, die had erin gemogen. Schitterende redding van de keeper trouwens. Maar dat gaat de tweede helft allemaal goed komen, daar ben ik vast van overtuigd. Nadat in de pauze de Bob-campagne werd afgetrapt en de jeugdspelers van beide clubs met een 1-1 gelijkstand het doeltrappen hadden beëindigd, werd begonnen aan de tweede helft van deze toch wel bijzondere derby. Wat is bijzonder aan deze wedstrijd? Het enorme aantal publiek dat hier is en heel veel uit Venray. Hoe lang is het geleden dat er zo'n wedstrijd heeft plaatsgevonden tussen Horst en Venray? Volgens mij is het in 1998 geweest. Was u er toen ook bij? Toen was ik er ook bij. Wie heeft er toen gewonnen? Dat weet ik niet meer. Nee, dat weet ik. Is dat Venray? Ja, toch. Venray zegt mijn buurman. Ja. Geschiedenis herhaalt zich dus? Dat weet ik niet. Want ik denk dat Horst op dat ene kantje gokt door een of andere uitval met de verre trap. En dan is het gezien voor Venray, denk ik. De vooruitziende blik van deze bezoeker werd dus waarheid, want het Venrayse team slaagde er in de tweede helft niet meer in de andere kant van het veld scorend te bereiken. En de teleurstelling over de 0-1-nederlaag was dan ook groot. Ik vind dat wij de betere ploeg zijn geweest. We hebben goed gespeeld, alleen we hebben verzuimd het in de eerste helft af te maken. En 1 kansje weggegeven en je krijgt... goed, op zich is dat niet zo erg, dat is nog in het leerproces en daar groeien wij nog wel overheen. Ik denk dat we nog punten genoeg halen. Was het echt een beladen wedstrijd, deze derby? Nou, ik vond het niet, want er gebeurde eigenlijk niks in het veld. Het viel mee. Bij de oude garde was het dus het feit... Wittehorst mocht niet verlezen, wie willen ze in het Wittehorst niet winnen. Daarom de beladen. Venray kent het woord, althans de voetballers van Venray kennen het woord niet. Het is hier anders dan vroeger. Beladen of niet, feit is dat het met meer dan 1500 bezoekers veel drukker was dan bij de reguliere wedstrijden. De derby van 17 jaar geleden was iets minder in de aandacht dan nu. Wittehorst voetbalde niet zo goed, Venray daarentegen wel. Men wist van tevoren dat Wittehorst ging verliezen. En dat gebeurde dus ook. Venray wordt toen kampioen. Maar toen de Wittehorst degradeerde, dus die machtsstrijd was er toen helemaal niet. Wittehorst leed het maar op zijn beloop. We wisten dat Venray beter was en het is zo ook gebeurd. En dus nu na 17 jaar is het vandaag weer herrezen, zou ik zeggen. Revanche dus? Ja, revanche. Het is dus bijzonder goed dat we gewonnen hebben, laat het zo zeggen. Ja, nou ja, ze hebben er ook voor gestreden, eens even. Dus ze hebben denk ik terecht gewonnen, want ze hebben een keer gescoord en wij niet. De bewoners van de Veerweg in Blitterswijk hebben in samenspraak met de dorpsraad gisteren een open brief naar het projectbureau Ooije-Wansum gestuurd. Reden? Ze hebben het gevoel dat er niet wordt geluisterd naar hun ideeën over de gebiedsontwikkeling van de Veerweg. Projectbureau Ooije-Wansum is bezig met de gebiedsontwikkeling van deze omgeving, om een definitieve oplossing te bieden voor hoogwaterproblematiek. Een van de gebieden waar iets gaat veranderen is de Veerweg, de straat in Blitterswijk die langs de Maas loopt en in 1993 en 1995 tijdens het hoogwater geheel blank heeft gestaan. Om de huizen te beschermen wil het projectbureau de dijk verhogen, tot ongenoegen van een aantal bewoners, want hierdoor moet een fruitboomgaard verdwijnen. Peter Simons woont tegenover deze boomgaard en vindt het om meerdere redenen belangrijk dat deze plek behouden blijft.
Nou, omdat hij eerst een mooi landschappelijk beeld geeft. Ten tweede omdat het ook een waarde heeft voor het dorp. Vele bewoners hebben hier nog gespeeld als klein kind. Weten nog dat hier nog holle bomen staan. Maar ook gewoon alleen voor de toerist die hier langskomt, die hiervan genieten. En wij willen graag ook het landschappelijk zo in laten richten dat het niet straks een dijk is met daarna niks meer. Gewoon akkerland. Het zou mooi zijn als er nog wat bomen en zeker zo'n mooie fruitboomgaard blijven staan. Het is ook iets unieks. Het is een van de weinigen hier in deze omgeving, een hoogstamboomgaard die we nog hebben. Tijdens gesprekken met het projectbureau hebben bewoners een alternatief geopperd. Een harde betonnen damwand. Hiermee zou de boomgaard behouden kunnen blijven. Simons heeft echter niet het idee dat dit alternatief door het projectbureau serieus wordt genomen. Wij worden gehoord en daar is het mee af. Verder hebben wij gevraagd, wil u alstublieft ons laten zien waarom een dijk beter is dan een harde kering. Financieel zou kunnen, maar er wordt alleen maar gesproken van het is duurder. En zonder dat er eigenlijk feiten bij genoemd worden van hoeveel duurder of wat zijn de kosten van een groene dijk, wat zijn de kosten van een harde kering, wat zijn de onderhoudskosten van een groene dijk, want die moet ook onderhouden worden. Dat is bij de harde kering natuurlijk niet zo. We krijgen er geen antwoord op. Kees-Jan van den Herik is omgevingsmanager bij projectbureau Ooijewansum. Hij snapt dat de bewoners de boomgaard het liefste zien blijven bestaan. Maar volgens het bureau kan een harde kering niet worden aangelegd. Het gaat met name om de kosten daarvan. Het is erg kostbaar om een dijk te maken van beton en staal op die plek. Dan moet je damwanden slaan, betonnen sloven maken en ook in het onderhoud uiteindelijk is dat ongewenst om dat soort. Dat probeer je eigenlijk te voorkomen om dijken van beton en staal te maken. Wat voor kosten gaat het dan? Ja, wij hebben het verschil tussen de dijk die wij daar zouden willen aanleggen en de dijk die de bewoners daar willen hebben, hebben wij geraamd op €350.000, duurder. Een stukje verderop moet de dijk de weg kruisen. En dit houdt in dat de weg verhoogd moet worden. Dit levert een gevaarlijke situatie op, volgens bewoner Marcel Renkens. Want net achter de verhoging ligt een zijweg, die het verkeer dan niet meer kan zien. Nou hebben wij het projectbureau gevraagd om de dijk een stuk op te schuiven, verder in noordelijke richting, om eigenlijk die dijkovergang wat verder van die zijstraat te krijgen, zodat de verkeerssituatie stukken overzichtelijker wordt en minder risico op ongelukken. En was dat een optie voor hun? Nou, toen wij in de bespreking die wij eind mei hebben gehad met het projectbureau, hebben wij dat voorgesteld en toen werd daar best wel positief op gereageerd. Van, hey, daar hebben we niet aan gedacht, dat is een hele goeie. Dat gaan we verder uitzoeken. Maar daar is het eigenlijk een beetje bij gebleven. Het projectbureau geeft echter aan dat er wel rekening wordt gehouden met dit idee. De dijk wordt naar noordelijke richting verplaatst. Ja, dat is een misverstand en daar hebben we wel degelijk rekening mee gehouden. Want we hebben natuurlijk met de bewoners overlegd over wat daar ter plekke allemaal speelt. En in dat ontwerpatelier met elkaar de dingen doorgenomen. Eén daarvan was dat de nieuwe dijkovergang een wat gevaarlijke situatie zou opleveren met een weggetje wat daar loopt. En we hebben dus de dijkovergang opgeschoven naar het noorden, zoals de bewoners wensen. Hoe kan het dat meneer dat nog niet weet? Nou, we zijn zo druk met elkaar aan het spreken en aan het schrijven over die boomgaard, dat eigenlijk de boomgaard de aandacht een beetje afgeleid heeft van de dingen die we wel voor ze hebben gedaan. De bewoners hebben meerdere malen contact gehad met het projectbureau en vragen gesteld over het verdwijnen van de boomgaard, de waterhuishouding en de verhoging van de weg. Omdat zij na enkele maanden tijd nog geen bevredigend antwoord hebben gekregen, is gisteren een open brief gestuurd, onder andere ook naar het college, gemeenteraadspartijen en provincie. Het is de laatste hoop van de bewoners om aandacht te krijgen. Peter en Marcel hebben namelijk het idee dat er op dit moment niet wordt geluisterd. Het gevoel is gewoon dat zij bepalen, zo willen wij het. Verder is er geen discussie. Mogelijk is hier een geldzaak een rol. Wij zijn de sluitstuk van de begroting. Goedkoop oplossen en wegwezen. Doe wat je hebt beloofd, want ze hebben ons gewoon beloofd om verschillende dingen uit te werken, verder toe te lichten. Daar komt helemaal niks van terecht. Helemaal niks. De bewoners hebben tot nu toe geen antwoord gekregen op de open brief en wachten af. Wanneer kunnen deze mensen een antwoord verwachten? Ja, wij gaan gewoon weer direct met elkaar in gesprek, want dat hoeft niet per se via brieven en tv-programma's wat ons betreft. Dus wij gaan gooien met ze in gesprek.
De toekomstige gebruikers van het MFC Brugske willen de deuren alvast openzetten voor bezoekers. Daarom organiseren zij morgen van 2 tot 4 uur 's middags een kijkdag op de bouwplaats van het MFC. Het gaat voorspoedig met de bouw. In maart is gestart en op dit moment is de bouw al halverwege. Reden om een kijkdag te organiseren, waarbij iedereen een bezoekje kan brengen om de vorderingen te kunnen zien. We vinden het toch belangrijk dat de wijkbewoners en de kinderen die hier in de wijk wonen, dat die nu zien ongeveer hoe ver het met de bouw staat. En ze kunnen al een beetje zien waar ze uiteindelijk als gebruiker terecht gaan komen in het gebouw. De kinderen van basisschool Estafette krijgen de mogelijkheid om hun ouders voor de start van de kijkdag rond te leiden. Zij mogen dan ook vragen stellen aan de bouwers. Het MFC wordt straks de plek voor onder andere de school, de kinderopvang, de GGD en een groot aantal verenigingen die op dit moment gebruik maken van het wijkcentrum De Kiosk. En om dit allemaal samen te brengen is een groot gebouw nodig, wat het MFC ook lijkt te worden. Er is toen nadrukkelijk voor gekozen om zeg maar alle functies bij elkaar te brengen, zoveel mogelijk bij elkaar te brengen. En zodat zeg maar, het kernthema recht gedaan zou kunnen worden, dat de mensen in de wijk elkaar meer konden ontmoeten. En daar zijn jullie al mee bezig om dat straks te bewerkstelligen? Daar zijn we dus inderdaad al mee bezig. We zijn beleid aan het ontwikkelen om zeg maar, nog meer dan nu het geval is, alle wijkbewoners aan te spreken. Want we hebben een hele multiculti-wijk, zeg maar, hele diverse bevolkingsgroepen. En om die allemaal aan te spreken, ja, dat is een uitdaging op zich. Iedereen die nieuwsgierig is, kan morgen naar de kijkdag komen tussen 2 en 4 uur 's middags. Naar verwachting wordt het MFC in het voorjaar van 2015 opgeleverd. Afgelopen woensdag organiseerde het Rijland College een markt voor de maatschappelijke stage. Hier konden stageaanbieders hun stage promoten bij de leerlingen. Sinds 2007 wordt de maatschappelijke stage door de middelbare school in Venray georganiseerd. Met als doel leerlingen in contact brengen met het vrijwilligerswerk. De maatschappelijke stage is een aantal jaar verplicht geweest. Maar sinds 1 augustus 2014 is dit afgeschaft. Toch vindt het Rijland College de stages zo belangrijk dat zij besloten hebben door te gaan met het project. Nou, de ervaringen die wij al 8 jaar in Venray hebben gedaan. En het belangrijkste is natuurlijk de ervaring van leerlingen, ouders en organisatie. Hebben ons toen besluiten om ermee door te gaan in Venray. Hoe zijn die ervaringen dan? Wat zijn voorbeelden? Nou, voorbeelden. Ik zou zeggen, vraag het de leerlingen zelf. Ik bedoel, je ziet wat een enthousiasme deze markt vanmiddag ook weer teweeg brengt bij leerlingen en ook stagebieders die hun organisatie kunnen promoten. Nou ja, en de maatschappelijke stage is ook ingegroeid in Venray. Er stonden diverse stageaanbieders, waaronder judovereniging Venray, maar ook organisaties zoals de Zonnebloem, KBO en de Zorggroep op de markt. Loek Hagens van wijkontmoetingscentrum Het Schupke bood ook een stage aan. Hij heeft het werken met de maatschappelijke stagiaires de afgelopen jaren als zeer positief ondervonden. Tot op heden zijn de ervaringen allemaal hartstikke goed. Vooral in de zomervakanties. Ja, het is onbegrijpelijk, maar er kwamen zelfs stagiaires. Die hebben de hele zomervakanties, ieder weekend hadden we 1 of 2 stagiaires. En door de week weer geholpen met inloop, met kaarten, op dinsdagmiddag. Dus dat was echt wel fijn. Ja. Aan de hand van foto's, video's en uitleg probeerden de aanbieders hun stages te promoten. Het populairste marktkraampje was duidelijk die van het Sint-Nicolaasgilde. Daar stonden vooral veel meiden om zich nu al aan te melden voor de activiteiten rond 5 december. Het gaat om het assisteren in en rond de intocht. Dus de voorbereidingen voor de intocht, de koopavonden, koopzaterdag, koopzondag. Dus alle activiteiten die wij organiseren rond 5 december. En kan iedereen die zich nou aanmeldt geplaatst worden? Ik ben bang van niet, want ik had net al een aantal van rond de 30. Dus ja, daar kunnen wij geen plaats aan bieden, want we willen de mensen wel wat kunnen bieden. Dus ze moeten wel wat te doen hebben. Het is niet zo van, dat ze met de handen over elkaar bij ons komen staan. Dat is voor hun niet leuk en voor ons niet. De stagemarkt is bedoeld voor leerlingen uit het 3e en 4e leerjaar. Hierdoor kunnen ze zich oriënteren op de maatschappelijke stagemarkt. Maar sommige van de leerlingen weten eigenlijk al wat ze willen gaan doen.
Ik ga bij KRO Venray in de camphaan ouderen helpen hoe ze een mobiel of tablet moeten gaan gebruiken. En waarom gekozen voor die stage? Ik heb vorig jaar met mijn hele klas ook al een middagstage gelopen bij de camphaan. En nou ik toch een stage moest kiezen, lijkt me dat wel leuk om te doen. Daar moet je denk ik wel heel veel geduld voor hebben, of niet? Soms, maar ze zijn niet allemaal even langzaam. Het is wel, ze willen wel graag leren, ook heel veel. Ik heb wel gedanst bij de kleintjes en ik wil dat graag gaan gebruiken. Maar als het niet kan, dan ga ik misschien bij de judo helpen. Waarom zou je voor judo misschien kiezen? Nou, mijn vader en broer doen eraan mee en ik help hem altijd graag, dus ja. En jij, wat vind jij ervan? Heb jij hier iets bij gezien? Ja, Zwarte Piet lijkt me wel leuk. Zwarte Piet is volgens mij super populair, of niet? Ja, iedereen wil dat doen. Want het is gewoon leuk om kinderen snoep te geven en ja, ik word er zo blij van. Het is leuk om te zien. De ervaringen bij de stageaanbieders, docenten en leerlingen die de maatschappelijke stage al hebben afgerond zijn over het algemeen positief. Maar wat vinden de leerlingen die de stage nog moeten lopen er eigenlijk van? Nou, sommige kinderen zien er erg tegenop, maar ik vind het wel leuk dat je ook iets terug kunt doen voor de maatschappij. Stom. Ja, eigenlijk wel. Ja, eigenlijk wel. Ja. Moet je zoveel uren iets gaan doen wat je eigenlijk misschien niet eens dus geweldig vindt of later iets mee kunt. Oké, misschien leer je er wel van wat je volgend jaar wilt doen, maar het is gewoon na school weer gewoon liefst rust en nou moet je per se wel doen.